Zonnebrandolie. Friet. Verschraald bier. Ruik je het? Waarom blijf je niet nog even? In ieder geval tot vanavond. Ik kan niet, ze wachten op me. Dat weet je toch? Hey. Je maakt je zorgen, hè? Ik? Waarom? Jij denkt dat ik je van allerlei mensen ga ontmoeten. Lieverd, ik beloof je. Schat, je hoeft me toch helemaal niets te beloven? Hey. Ik vertrouw je toch? Ik beloof jou in ieder geval dat als ik 2 dagen vrij ben, dan kom ik zo snel mogelijk mee toe. Goed? Kus. Ben je voorzichtig? Wie is Angela? Ah, dat is Frida's vriendin. Morgen is het 2 jaar geleden dat ze elkaar voor het eerst ontmoet hebben. Hoezo? Is Frida dan, wie weet wel? Lesbisch. Ik ben bi. Ja, doe jij valt helemaal niet meer op, jongens. Wat ik ook aantrek, hoe ik me ook uitsloof. Ze ziet me ineens meer staan, jongen. Ik val gewoon op mensen. Wat? Ben ik geen mens dan? Maar jij doet het dus met mannen en met vrouwen. Nou, ik val gewoon op iemand hoe die is. Of het nou een man of een vrouw is, dat maakt niet uit. Maar heb je eeuwige trouw aan Angela beloofd? En geldt het ook voor mannen? Nou, daar hebben we eigenlijk niks over afgesproken, maar we houden van elkaar, dus laten we elkaar vrij. Oh. Er is meer in het leven dan alleen de seks, Björn. Oh ja? Ja. Als wij seks zouden hebben met een ander, of het nou een man of een vrouw is, dan verandert dat niks in onze relatie. Aan wat wij met elkaar hebben. Jaloezie is gewoon een heel egoïstische emotie. Maar als je echt van elkaar houdt, dan ben je niet jaloers. Wow, ik word ook bi. Frida! Frida! Hallo. Hallo, met wie spreek ik? Victoria. Ben jij Angela? Ja, dit is toch de telefoon van Frida? Nou, dat denk ik niet, want die heb ik hier. Maar jij bent dus de vriendin van Frida. Ben jij ook bi? Hey, sorry hoor, maar wie ben jij eigenlijk? Victoria. Maar ze noemen me Vicky. Ik ben hier net ingetrokken. En mijn vader? Sorry, maar dat interesseert me helemaal niet. Ik wil Frida spreken, nu. Je bent toch niet jaloers, hè? Jaloezie is een hele egoïstische emotie. Als je van elkaar houdt, dan laat je elkaar gewoon vrij. Hey, wat is dit? Frida die valt op mensen hoe ze zijn. Mannen of vrouwen. En als je een keertje met een ander naar bed gaat... Of het nou mannen zijn of vrouwen, dan verandert dat niets aan onze relatie. Want er is meer dan alleen seks. Angela. Hey, liefie, met mij. Hoe is het? Ja, goed. Heel erg druk. Hier is het ook hartstikke druk. Nou, bel die nou om iets speciaals te vertellen, want anders moet ik echt verder. Nee, niet echt iets speciaals. Ja, nou, ik begrijp best dat het voor jou anders is. Als je de hele dag over het strand heen loopt en 's nachts in een discotheek hangt... Je bent jaloers. Nou, jaloezie is een hele egoïstische emotie. Tja, dat zeg ik ook altijd. Ja, dat weet ik. Nou, wat ik wilde vragen was, was je nog van plan om morgen te komen? Oh, zodat je rekening met me kunt houden? Ja, nou, als het niet uitkomt met je werk... Dan hoef ik me niet schuldig te voelen. Als waar gaat het over? Waar heb je het over? Lief, ik hou toch van je? Ja, nou, en ik ook van jou. Ik moet even verder, want ik heb het hartstikke druk. Angela! Je beter
gaan, lief. Loopt er nog wat lekkers rond? Man of vrouw, het maakt allemaal niet uit. Nou, we zijn onze drankvergunning kwijt, dus we zijn nog wel jong vanavond. Ja, dat maakt jou toch niks uit? Die Victoria, of wat is het, Vicky? Die leek me ook nogal jong. Hey, wat heb jij eigenlijk allemaal besproken met Vicky? Dingen waar wij het nog nooit over gehad hebben. Zoals? Zoals elkaar vrijlaten en zo. Wat weet Vicky daar nou van? Lieve schat, ze loopt maar wat. Ja, precies. Hier. Je kent haar nauwelijks. Nee. Luister. Ik heb jou bij het afscheid gezegd dat je geen dingen moet doen die je niet waar kan maken. Moet je daar maar lekker op ingaan? Ik zit ook niet stil hoor. Ik vermaak me echt prima zonder jou. Ik heb trouwens een hele leuke eetafspraak vanavond. Ah, nou, daar is ze. Hans, wacht. Hola, buenas noches. ¿Todo bien? Gefeliciteerd, hè? Jou en Angela met jullie verjaardag. Ken je die naam nog? Angela? Jij zeggen. Ik dacht dat jij alleen maar met iemand naar bed zou gaan als je er verliefd op was. Hey, ik ben niet met haar naar bed geweest. Omdat je niet verliefd was of omdat je bang was dat ze niet goed genoeg was? Feestje de Costa vanavond. Neem die leuke vriend van je mee. Ik ben trouwens ook helemaal niet met hem naar bed geweest. Hij wilde wel, maar ik niet. Hij is alleen blijven slapen. Ik lag met de snurk ook. Ik ben nog geen oog dicht gedaan. Nou, misschien had je hem op zijn zij moeten draaien. Niet van dat gesnurk, sukkel. Alsjeblieft, feestje in de Costa. Ik wil helemaal niet met iemand anders naar bed. Ik wil alleen maar met Angela naar bed. Het is een beetje wel een hele vreemde manier om dat te laten zien, hè? En dat van het jaloezie en het vrijlaten en zo, komt het van haar? Dat is een beetje een onzinverhaal, hè? Vind je dat echt? Als je van iemand houdt, dan ga je toch niet met een ander? Doet Angela dat? Dat weet ik niet. Wat hebben jullie eigenlijk afgesproken toen ze wegging? Niks. Het enige wat jullie nodig hebben is gewoon een goed gesprek. En niet met de telefoon, want dat heeft tot nu toe alleen nog maar tot misverstanden geleid. Stap gewoon op je motor, ga naar daartoe. Dank je, broertje. Graag gedaan, hoor. Ik zou nog iemand inwerken vanavond bij de bar. Kun jij misschien even afbellen?